Ik ben Sanne en ik ben dit jaar de Vegement Reporter. We hebben namelijk voor Vegfest 6 sprekerszalen. Dit betekent voor jou als bezoeker keuzestress, want naar wie ga je luisteren? Daarom ga ik je kennis laten maken met al onze sprekers. Hallo, ik zit hier vandaag met Caroline Lichtenberg en Caroline is ondernemerscoach. Caroline, om te beginnen, zou je misschien kunnen vertellen hoe jij in aanraking bent gekomen met veganisme? Het is al heel lang geleden. Een vriend van mij was toen hoofdredacteur van het blad van de Nederlandse Vereniging voor Veganisme. Die vertelde mij waarom je vegan zou moeten kunnen worden of mogen worden. Het heeft nog een aantal jaren geduurd en uiteindelijk ben ik wel vegan geworden. Ja. Nee, je bent dus ondernemerscoach. Ja. Doe je dat ook alleen voor mensen uit de vegetarisch-veganistische wereld of voor iedereen? Nee, niet alleen uit de vegetarische, veganistische wereld. Ik heb ook heel veel mensen die bij mij in de buurt wonen of in de streek wonen. Maar het liefst wel. Vegetarische en veganistische initiatieven zijn vaak, die hebben vaak een meerwaarde. Omdat mensen dat doen vanuit een doel wat ze willen bereiken, een sociaal doel wat ze willen bereiken. Bijvoorbeeld, dat kan zijn mensen vegetarisch of veganistisch eten te laten proeven en de wereld zo openmaken en hen te inspireren voor deze levenswijze. Of het kan met gezondheid te maken hebben, met dierenactivisme of dierenrechten. Dat zijn eigenlijk allemaal doelen die ik ook voorsta. En daarom heb ik voor deze doelgroep gekozen, heb ik daar een warm hart voor. Ja, ja en mensen doen het vaak met hun passie. Ja, uiteraard. Zeggen, ja, ze doen het echt vanuit het hart. Ja. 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 Oké, okay. En wat doe jij als coach? Waar help jij ondernemers precies bij? Ik ben het beste met het helder krijgen van het businessmodel. En met het eerste stappen nemen. Met kijken van mensen. Als je gaat ondernemen, kom je drempels tegen. En de meeste drempels liggen bij jezelf. We gaan dan samen kijken van wat je tegenkomt. Is bij iedereen ook verschillend. En hoe je die drempels kunt nemen. En ik weet zelf ook, want voor mij was ondernemen vanzelfsprekend. Ik kom uit een ondernemersfamilie. Dus ik weet eigenlijk bijna niet anders dan dat is je leven. Dat is zo verdien je geld. Ik begreep op een gegeven moment wel hoe moeilijk het is voor andere mensen om zo te gaan denken. En daarin kan ik ook iets betekenen. Ja, ik heb heel veel ervaring als ondernemer. Dus daarin, dat neem ik allemaal mee. Ik ben niet zoals andere ondernemers coach. Ik kijk wel naar de haalbaarheid en van hoe je een goede prijs vaststelt. En daarin coach ik ook. Vooral bij de initiatieven die ik hier tegenkom, is daar een coach belangrijk. Want mensen vragen graag te weinig. En daarin coach ik dus ook. Ja. Ja, een haalbaarheid. Ja. Ja. En op Vegfest op 4 december kom jij ook weer. Jij komt al eens spreken, maar je kon vooral een workshop geven. Ja, precies. Ja. Wat doe jij in zo'n workshop? 10 jaar of 15 jaar geleden, ik weet het niet meer, kwam ik dit model tegen. Het is een heel leuk model. Dat zijn 9 vakjes. En die 9 vakjes staan eigenlijk voor je bedrijfsplan. Okay. Als je die hebt ingevuld, dan kun je jezelf onderscheiden. Dan heb je eigenlijk je kompas voor je bedrijf. En dat is fijn om een bedrijfsplan, een heel boekwerk te schrijven voor de bank als je financiering nodig hebt. Dus ook om te kijken van, goh, wil ik dat echt? Wil ik echt bijvoorbeeld 60 uur werken als ondernemer? Kom je allemaal in tegen? Of wil ik dan liever iets doen, iets kleiners aanpakken en een foodtruck beginnen in plaats van een restaurant, bijvoorbeeld. Je komt echt heel veel dingen tegen en je komt vooral tegen wat je echt belangrijk vindt. En wat je dan ook echt wilt brengen en wie je daarbij zou kunnen helpen. En dit model, het business model Canvas, is een vrij model. Dat kun je gewoon, als je het googelt, downloaden op internet en zelf gaan invullen. Je komt heel veel informatie hiervan tegen. Dat ga ik samen invullen met de ondernemers, met de ervaring die ik heb vanuit de coachingspraktijk. Ook de valkuilen, de kennis die ik heb van de ondernemers die ik tegenkom in deze branche. Als jij als ondernemer geïnteresseerd bent om met Caroline hier aan te gaan werken, zou ik zeggen, kom vooral op 4 december naar de workshop van Caroline. Dan kunnen jullie samen naar het businessmodel kijken en kan Caroline tips geven en kunnen jullie in gesprek gaan hoe jullie die succesvolle onderneming verder kunnen gaan starten. Hartstikke bedankt. Graag gedaan.